As je nog goed zegt, later ja, ik breng me echt niet naar Èipheit. Als zo'n koosje naar huis gaat, dan kun je foutje in een heetje en nog. En Gobhar Glic. Hallo, ha mensen zo er zo'n inschrijf met achter naar Èipheit. Achter had een ma eentje nog. En nog vestzijt, groep Cleopatra, kwam in de Èipheit. Jo, de zaakschrift naar de drukker Beth Akenje, naar waar je het naar de geitende purren met een morenhoek aan. Ga je weer geweldig kerst voor die minuutje? Ha, vier. Ach, je toch ritje nog. Eentje nog, nogal. Schau die goed, was een hikkie naar Zo, naar de geitende purren met een hoek aan. Want de daar wielen schiakjat BC. Zo, naar de drukker Cleopatra. Ze mechelen chesket de night BC. Agus zo, naar de drukker Beth, aan de daar wielen ze koik. Fra Cleopatra kon het keihard bliande na zaak orne. Ha, eeuwig. Ach, vier.